Welkom bij de 46e aflevering van Beleef Kerkhof Televisie. Het werd een bijzondere uitzending, maar zo kunnen ze in het Engels een special. En dat heet natuurlijk voor dat mega-evenement in de Rode Hal de komende maanden. Het Geluk van Limburg, de musical. En dus daar nemen we voor een beetje met, hingen de schermen, en, zodat er daardoor aan de slag kent en op naar de ticketverkoop en dat ze nog niet had. Neven mij staat er verantwoordelijk wethouder voor evenementen in Kerken onder andere, dus ook dit evenement. Ja. Nicole, leuk dat ze hier is. Ja, dankjewel, dankjewel. Ik geef dit maar meteen zijn woord. Dat mag, dat mag. Je zult je waarschijnlijk afvragen, wat doen wij hier? Nou, wij zijn in de Rode Hal. Ja. Te zien aan de mooie posters achter ons. Wij gaan vandaag de cast en de crew van het Geluk van Limburg welkom heten. We zijn als stad natuurlijk ontzettend trots dat wij zo'n grote theaterproductie naar Kerkrade hebben kunnen halen. Waarom? Als stad, als regio hebben we een historie, een hele rijke historie. En die mag niet verloren gaan. Daar moeten we mee bezig blijven. En een theatervoorstelling zoals deze, ja, die wakkert het allemaal weer aan. Hè. De mensen zijn erover bezig. Iedereen heeft het over de koel. En zoals ik begrepen heb, zijn er ook al ontzettend veel kaarten verkocht. Dus het zullen sowieso minimaal 65 voorstellingen worden. En ik hoop dat de mensen een geweldige beleving gaan hebben hier binnen. Zoals ik zei, we gaan ze dadelijk welkom heten. Zit u nu thuis voor de tv en denkt u, ik wil misschien toch nog wel daar naartoe? Kijk op www.beleefkerkrade.nl. Daar kunnen jullie alles vinden over de arrangementen die we nog hebben, over de parkeerroutes, allemaal dat soort dingen. Dus we zeggen, nou goed, ga zelf kijken, ga met ons samen deze productie tot een succes maken en laat de koel weer herleven, zal ik zeggen. Ja, dus er moet echt komen kijken naar deze musical. Ik ga zelf al een beetje zo tussen de dure gaan even doorgekeken wie de Rode Hal. Heb je gespiekt? Ja, een klein beetje. Dat mag niet. Ja, ik wel. En ik moet weten waar ik het over heb. En, nou, gelooft in je oren, dit kan ik vertellen. Er kent de Rode Hal niet meer terug binnen in de zaal. Het werd een fantastisch spektakel voor je nog toch. Al een klein beetje van losse kiekenstraak en voor je ook kallen met zeer leuke Oestermusical. Op de eerste plaats natuurlijk Servé Herman. Servé is regisseur en producer van het Geluk van Limburg. Hij is een van de oprichters van toneelgroep Maastricht, landelijk bekende regisseur. En daarna kallen we met Nicky van Berne. En Nicky had Kerkraadse roots. Nicky speelt met in het ensemble, zo wie dat heet, van de musical. En ik verhoor nog niks, dan gaat straks wel horen wat die roots zijn. En we kallen ook met Rob Menne. Rob Menne is verantwoordelijk voor de totale muziek van de musical. Muzikaal leider, een enorme klus. Elke voorstelling, waarom? Geen minuut pauze. Nou, we gaan het aan huren. En ik denk dat we vlot moeten winnen met de uitzending. Veel pas met de Beleef Kerkrade special uit de Rode Hal. Het Geluk van Limburg. Welkom in onze mooie stad Kerkrade. Mijn naam is Nicole Hermsius, ik ben wethouder voor deze gemeente en wij zien dit als een fantastisch evenement. Vandaar dat ik de eer heb om jullie hier te mogen begroeten. Dus vanuit ons, vanuit de gemeente, een heel hartelijk welkom. Dit is toch Kerkrade Dictionair. Als we die weten, als je niet weet wat het is, als je niet kunt snappen, zoek het op. Het is een symbolisch gebaar voor jullie allemaal. Geniet ervan. Jan Schuilspaal.
Xavier Hermans steht hier neer. Voor mij Xavier is regisseur en ook producer van de musical Het Geluk van Limburg. Is natuurlijk vooral bekend als aan de wieg hebben gestaan van de toneelgroep Maastricht. En nu ook vaste regisseur bij toneelgroep Maastricht. Nou ja, grote musicals geregisseerd, uiteraard. Dagboek van de Herdershond. Nou ja, en nu hij met Het Geluk van Limburg. Xavier, wie is dat hij in de Rode Hal? Ja, geweldig eigenlijk, geweldig. Ja, het is echt te gek om hier te zien. En met name de Lu's in leuk. Echt waar? Ja, een hal kun je overal wel vinden. Maar dit soort Lu die in Kerkrade rondlopen, die vind ik ze nergens. Dat vind ik zeker uitzonderlijk. Ja, maar iedereen is zo hands-on. Alles, hup, een probleem of een idee. En gewoon er allemaal mee aan de gang. Ja, het is echt tof hier. Ja, en wie is dat idee zo geboren? Want we hadden natuurlijk het boek van Marcia Luiter, Het Geluk van Limburg. Deels non-fictie, maar deels ook fictie. Het leven van de familie Vinders, hè, de Jacques Vinders. Maar, en wie is dat idee geboren voor die, dat moet een musical werden? Nou, Huub Stapel, daar belde me op een gegeven moment. Ik had met Huub al een paar producties gemaakt. En hij zei, ik wil een keer gaan over de mine maken. Over de geschiedenis en over de koempels. En toen zei ik, ja, dat vind ik te gek. Maar dan wil ik hier met dat boek van Marcia doen. Want dat heb ik gelezen. En ik heb wat dukker voorstellingen over het mijn verleden gemaakt. Het werd mijn 5e voorstelling over dat thema. Met steeds verschillende invalshoeken. Ja. En dat boek, dat vond ik te gek. Omdat het ook de hele opkomst en ondergang van die mijngeschiedenis beschrijft. Hè. Je hebt vanaf de start van de grote geïndustrialiseerde mijnindustrie rond 1900 tot aan 1970, zo ongeveer, dat die laatste mijnen sluiten. En dat vond ik wel chic, omdat het ook de duur van een mensenleven is eigenlijk 75 jaar. Dat is behapbaar. Je kan eigenlijk die hele opkomst en die werdegang in 1 mensenleven vatten. Dat dacht ik, dat is mooi. Dan moet Huub moet een beetje een chroniek van een aangekondigde dood zijn. Ja. Huub, op de dag dat de laatste mijn sluit, zijn mijn sluit, nog 1 keer door zijn eigen geschiedenis dansend. Ja. En nog maar dat is het verhaal. Het verhaal ook helemaal heel klein gemaakt door families in de mijnstreek. Ja, natuurlijk. Ja, je moet het proberen te vermenselijken. Ja, precies. En de mijn is de Willem Sophia. Ja, in dit geval wel. En Spijkers hij. Ja. Dus voor u, hij, Oeskerk, ook het heel dichtbij. Ja, dat is wel de bedoeling. Ja, dat vind ik tot te gek aan. Dat ze het ook hier kunnen spelen, hoe dat verhaal echt toekomt. Ja. En wat kunnen jullie nu verwachten? Ja, dat is misschien een moeilijke vraag. Ja, dat is, het is in ieder geval... musical is muziek. Ja, dans, tekst. Hè. Frans Pollux had teksten geschreven bijvoorbeeld. En we hebben ook veel met Pieter Kuipers. Er zit in dit geval ook heel veel video en film en livestream in. Dus we hebben ook heel veel archiefmateriaal uit de geschiedenis dat we gebruiken. En dat is wel chic, want dan werd het nog veel echter en aanraakbaarder. Wat ik echt wel, wat me iedere keer wel raakt. Joh. Dus bis geen seconde zit ze... Nee, de verveelste... Nee, dat weet ik zeker. Dat is dus ik niet vervelend. Dan kun je ook mooie muziek in. Hè. Er zit ook, we doen ook Carboon zit er natuurlijk in. Er zit een lied van Jacques Vinders in. En als de dames inkopen gaan doen in Heerlen, kun je even de Lange Jan van Willem Kniepa voorbij. Dus daar komt veel muziek in ook. Ja. Dus u hadden veel uw keertjes gekocht. En, ik neem gelukkig wel. Ja. Ben je tevreden tot nu toe? Of, voor de keertjes? Ja. Oh ja. Ja, tuurlijk. Ja. Er zijn binnen 50.000 kaartjes verkocht, dus dat is heel veel, Ik denk dat enorm veel u zich verheugen. Ja, ik ga ook ver. En wanneer kom je kijken? Ik kom kijken nadat ik van vakantie terug ben. Wanneer ben je op vakantie? Ja, met de première. Precies. Wanneer moet je in? Naar Italië. Oh, lekker. Aan de Riviera. Oh. Ja. En dan kom ik kijken. Dan ken ze liegen dan. Van de zon naar de koel. Oh, van de zon naar de koel. Heerlijk. Ja. Ik verheug me echt erop. Ja, ik vind ook. Heel veel tijd. Ja, dankjewel. En bedankt voor het leuke gesprekje. Ja, tof. En dit is midden in die pauze, had enig lunchpauze, maar 1:30 gaat de repetitie of wel. Ik had het reserve ver. Ik heb geen probleem. Bedankt. Jo, heel fijn. Xavier Hermans.
En we hebben een paar speciale gasten. Dat is onder andere ons kumpeltje van Rode JC. Geef hem een applaus. Dat is Noah, die hier staat en met dit kaartje door de hele wijk is rondgegaan om jullie uit te nodigen. We hebben Gezond in mijn streek. Dat zijn topvoetballers en trainers van Rode JC. En die gaan jullie straks een training geven op het trapveld. En we hebben nog een hoofdrolspeler, Nico de Heetjes. Je had een droom, hè? Vertel eens, wat was die droom? Ja, eerst hadden we daar een voetbalveldje. En ik vond het niet leuk dat het voetbalveldje weg was. En dan had ik een brief gestuurd naar de gemeente om hier een trapveldje te maken. En dat vonden wij natuurlijk een super stoer idee, hè? Dus eigenlijk is allemaal met dank aan deze jonge man hier, hebben jullie nu dadelijk een super gaaf veldje waar jullie met z'n allen kunnen gaan voetballen. En dat was heel veel plezier zo meteen. Ja, het was heel erg leuk. Ik vind het heel erg leuk dat er heel veel kinderen en ouders zijn. En ik ben heel blij dat ik dit trapveldje heb georganiseerd. Het geluk van Limburg. Het theaterspektakel over de geschiedenis van de mijnen. Daal nog 1 keer af naar het Zwarte Goud. Vanaf juli in de Rodahal in Kerkrade. Boek nu je kaarten via gelukvanlimburg.nl. Mijn volgende gast is Niki Verberne. En Niki Verberne is lid van het ensemble in de musical Geluk van Limburg. En het is hartstikke leuk om mij even met hem te moelen. En waarom dat zo is, nou, dat merk ik zo meteen wel. En voor junt dat in het Hollands toe, want het Niki versteet wel plat, Kerkers plat ook, en ken nog een paar zinnetjes, maar te weinig voor een interviewtje. Ja. Niki, toch? Ja, zeker. Je bent geboren in Brabant, hè? Maar je hebt een Kerkrade zo goed. Hè? Zeker, ja. Ja, ik ben opgegroeid in Brabant inderdaad. Maar mijn familie komt deels van mijn moeders kant uit Kerkrade. Dus daar was ik eigenlijk elk weekend, elke feestdag, elke kerst, elke Pasen. Dus je bent gewoon ook een beetje thuis hier als deze productie gaat draaien hier echt. Zeker. Ik bedoel, ik ken het hier nog van vroeger, van carnaval. Dus, hier de Rodahal. De Rodahal inderdaad. En als ik door de straat loop, dan ken ik het ook gewoon. Ik ken de weg hier. En hoe ben je in de musicalwereld terechtgekomen? Heel veel gestudeerd. Ja? Ja, ik had gewoon altijd een passie voor zingen, dansen, acteren als kind al. Dat zegt natuurlijk iedereen, maar dat is ook echt zo. Ja. En toen uiteindelijk heb ik de stap gemaakt om een mbo te gaan doen, om een vooropleiding en ook nog eens een hbo. Dus na 8 jaar studeren is het me vorig jaar eindelijk gelukt. En wat is vorig jaar gelukt? Ik heb in 2023 tot 2024 heb ik in de Hospita gespeeld. Ah ja. En dan nu uiteindelijk hier, eerst Simone Kleins, maar nu Huub Stapel. Dat is natuurlijk echt... Beter had ik het niet kunnen treffen. Met de neus in de boter. Zeker. Hè? En wat betekent lid van het ensemble? Wat betekent dat? Lid van het ensemble... Veel mensen weten niet eigenlijk wat je dan doet. Ja, precies. Ik denk dat veel mensen ook zullen zeggen, oh, je bent opvulling. Maar eigenlijk doe je dus heel veel. Want zonder jou is het plaatje gewoon niet compleet. Ja. Dus veel dansen, hier ook veel bewegen, veel zingen. Hier en daar een klein zinnetje. Maar eigenlijk maak je het plaatje compleet. Je hebt vaak ook de meeste mini-rolletjes, om het zo maar te zeggen. De meeste outfits, de meeste haarwissels. Hier valt het gelukkig mee. En ook heel vaak op het podium dus. Ja, zeker. En altijd eigenlijk op een andere manier. Ja. En heb je ook nog wat met de mijn of zo? Uit de familie? Of weet je er iets van? Of is dat nu gekomen met de musical? Ja, doordat ik ging met deze musical meedoen. Ik heb eigenlijk niet verteld aan mijn familie en mijn moeder dat ik auditie ging doen. Het was een verrassing. Spannend. Ik was aangenomen en ik zei, mam, ik ga daarin spelen. Dat was natuurlijk, dat vonden ze allemaal geweldig. Ja, ik heb het ook tijdens kerst verteld aan mijn opa en oma door middel van het liedje Liefde te zingen van Rowanese. Toen kwam ik er eigenlijk een paar weken later pas achter dat mijn moeder zei, oh, maar jouw overgrootopa, mijn opa, heeft in de mijnen gewerkt. Ja. Dus ik zo, hè?
Dus toen ben ik eigenlijk pas voor de eerste keer met mijn opa aan tafel gaan zitten, gaan vragen. Hoe zit dat nou precies? Want heel veel mensen kennen jouw opa, denk ik, hier. Ja, dat weet ik wel zeker. Kerkraadse televisie, hè? En je opa die was, was diaken in de Lambertuskerk. Ja, klopt. Dus dat zijn de roots die je hebt met, zeker. Met Limburg en met de mijn, je overgrootopa. Ja, ik voelde het eigenlijk ook wel. Ik voelde me een beetje schuldig dat ik dacht, dat ik nooit naar dat verleden heb gevraagd. Maar als je het niet weet, dan weet je het natuurlijk ook niet. Nee, maar nu is het wel een tijd ook waarin dat verleden wel heel vaak wordt opgerakeld hier. Hè? Niet alleen door deze musical, die natuurlijk een hele grote rol weer speelt in dat mijn verleden. Maar je merkt ook in heel veel andere evenementen en dingen die gebeuren, dat mijn verleden weer naar boven komt. En te veel is afgebroken ook. Je ziet ook bijna niks meer hier. Nee, dat klopt. Behalve dan de schacht in Nederland. Ja, klopt. Dat vind ik ook wel jammer. We zijn dan ook ter voorbereiding met een groepje naar het Mijnmuseum in Heerlen geweest. Ja. En mijn opa zei, waarom gaan jullie nou naar Heerlen? Ja, omdat hier gewoon niks meer staat. Nee, alleen de schacht, die kan je nog bezoeken. Ja, klopt. Maar dan heb je natuurlijk niet die hele rondleiding. Dus, en dat vond ik ook super interessant, want ik wist er eigenlijk vrij weinig tot niks van. En nu voel ik me heel volleerd. Nog niet genoeg, maar wel redelijk wat. En 27 juli is de première, over een paar weken. En heb je al een beetje... Ja, ik vind het spannend. We beginnen vandaag met de montage, dus we hebben heel stiekem al een beetje gerepeteerd hier. Maar we beginnen dus met de montage. Dus het licht gaat er nu bij komen, er wordt heel veel wachten. Dus het licht komt erbij, het geluid komt erbij. Dus ik heb vooral spanning dat ik denk, nog maar 2 weken en dan gaan we voor de eerste keer. En over 3 weken dan staat het er gewoon. Maar je hebt zin om te beginnen? Ik heb heel veel zin om te beginnen, ja. Heel veel succes. Heel veel, dank je. Heel veel succes. Toi, toi, toi. Moeten we zeggen, hè? Succes niet, toi, toi, toi. En we zien je op het podium. Dankjewel voor het leuke gesprek. Dankjewel. Van harte welkom in een voorstelling. Ik ben Frans Hendricks. Ik hou het kort, want jullie komen met name om inhoudelijk te horen wat we gaan doen in Kerkrade. Daar gaan we de cast opvoeden en het hele creatieve team. Maar ik wil van de gelegenheid wel gebruik maken om toch 2 bijzondere partners even aan jullie voor te stellen en kort het woord te geven. Ik wil misschien even starten, Joran, bij jou. Parkstad Limburg Theater. Ik ben ontzettend trots, en daarmee denk ik PLT ook, dat we dit verhaal aan zoveel mogelijk mensen gaan vertellen. Wij zijn in ieder geval trots als gemeente dat wij gastheer mogen zijn van dit geweldige theaterspektakel. Ik wens u daar ook heel veel succes en plezier in onze stad binnenkort. Maar voordat jullie naar Kerkrade komen, hebben wij als symboliek iets meegenomen. Dat is door Joep, dat is het mijnwerkerssymbool. En ik hoop dat hij een mooie plekje krijgt tijdens de repetities. Heel veel succes en zet hem op. Er is helaas 1 aanstormend talent wat vandaag niet aanwezig kon zijn. Dag allemaal in het verre Maastricht. Heel veel succes, heel veel creativiteit en ik zie jullie dan. Doei. En ik heb voor jullie ook nog een primeur. Vandaar om jullie te melden dat we al 40.000 tickets hebben verkocht. Ja, fantastisch veel archiefbeelden over de mijnen. Raar genoeg is er in de mijnen niet zo heel veel gefilmd. Maar er zijn best wel veel toffe beelden. Dat archief hebben we afgelopen tijd nog eens helemaal doorgespit. Yes, super. Sneak peek. Ga maar wie er op het podium staat. Mooier kan je het niet hebben, denk ik, hè? Aandacht voor het ensemble en de cast van het Toerpad. Maar groeit op onze grond en Holland.
Van natuurlijk ook nog de evenementenkalender van juli en augustus. En die is bomvol alweer. En voor een groot gedeelte natuurlijk gevuld met Het Geluk van Limburg. De musical vanaf 23 juli in de Rode Hal. En kaarten kan je bestellen op de website hetgelukvanlimburg.nl. Ze drieën bis nu zo 65 voorstellingen, dus dat er nog een keertje kan krijgen, wanneer er nog hier had, dan is het best wel mogelijk. Denk ik, Het Geluk van Limburg. Verhand door Zomerspas, zomeractiviteiten voor de jeugd, 15 juli tot en met 14 augustus. Kijkt ook op spaskerkrade.nl. Verhand door Vendag bij Roda JC en een oefenwedstrijd tegen Escalierse, 2 augustus om 11:30. En Hoverveer in het Park Zuid-Limburgstadion voor het Palooza Festival. Door Nungde Ojus vanaf 3 uur in het Flexiforum. De zwaailichte dag ook dit jaar warm op 23 Ojus vanaf 10 uur in het centrum. En dat is nog niet alles. Maar kijk voor een totaaloverzicht vooral op www.beleefkerkrade.nl/agenda. En zie er je niet ertussen staan, dan meld u. E-mail beleef@kerkrade.nl. Dat wordt de evenementenkalender voor juli en augustus. Enkele jaren geleden zijn schadebeelden waargenomen aan het brugdek. De draagkracht die werd altijd minder in het brugdek. En dat is ook de aanleiding om de brug, zoals we nu achter ons kunnen zien, te slopen. Na dat onderzoek is ook gekeken van welke beste variant is mogelijk om op deze plaats aan te leggen. Weer een nieuw brugdek of, zoals het nu gaat worden, een rotonde. Na de bovengrondse sloopwerkzaamheden dan komen de kabels- en leiding-exploitanten langs en die gaan het ondergronds infranetwerk verleggen. Als dat gereed is, kan ondergronds gesloopt worden en wordt vervolgens de weg opgebouwd, wordt de rotonde aangelegd en dat alles bij elkaar zal duren tot eind maart 2026. Door deze reconstructie wordt het zowel op de Sint-Pieterstraat als op de Roderlandbaan veiliger voor fietsers, veiliger voor kinderen en tevens wordt er een aanzienlijke hoeveelheid groen toegevoegd, hetgeen natuurlijk een leefgenot beter maakt. Adie duister. Duister gezichten verstoken in de eerd. Stocherschuppen, Abrahammeren, Wesselwens. Liggen schauer aan schauer neer de jugendjaren van de Jeu, door Iwan, door Luigi. Kapotje houden schuppen stil, zuien van keulers kwijten. Die jalerij opgebroken hand voor het fossiele jood. Adie duister, doe eeuwige compagnie. De zwarte weg is er lang niet meer. Wat blijft is de ziel van een kerkgrootser kumpel. Kans hebben we aangegrepen om te kijken, om hier een stukje nieuwe woningen die passen bij deze tijd, bij de toekomst, te realiseren. Heel veel nieuwe bewoners ook hier een fijne plek, een nieuw thuis is. Dat is natuurlijk iets wat we doen. We realiseren woningen, we maken buurten, maar het belangrijkste wat je daarin doet is, je creëert een nieuw thuis voor mensen, een prettige omgeving. En daarvoor is zo'n dag als vandaag natuurlijk ook van super van belang.
Rob Menne stuurt hij neer voor zich. En Rob Menne is muzikaal leider van het Geluk van Limburg. Dus hij gaat voor alles wat met muziek te maken had. Spel toch hij in elkaar, of niet Rob? Wat is muzikaal? Ja, wat is muzikaal? Ja, immense productie. Dat is een heel goede vraag. Nou, wat sowieso inhoudt, alles wat zoals is met muziek. Dat betekent dus instuderen, koren, solisten, het live begeleiden met piano. We hebben, omdat het zo groot is, hebben we ook dingen op band staan. Dan speel ik dus met in een band met. Emiel speelt natuurlijk viool, klarinet, saxofoon. Ik speel zelf ook nog klarinet af en toe. En eigenlijk was het net als eerst, het is alles wat met muziek te maken heeft. Dus als ik het van muziek huur, dan heb ik er wel een aandeel in. Ja. Betekent dus dat ik eigenlijk als enige volgens mij geen pauze heb. Nergens. Totaal niet? Ja, in de echte pauze. Ja. Maar zo'n immense productie, wat is dat om dat zo lang ze doen elke ochtend? Ja, nou dat moet zich nog goed wezen. Ja. Nou ja, ik heb natuurlijk met het dagboek van Herdersond en Zondag in het Zuiden 2 jaar hebben we wel ervaring opgedaan al met langere producties. Maar het is niks en vooral op dagen zoals op zaterdagen, dan spelen we 2 keer. Ja, dan ben je soms wel aan het nadenken van hoe zit ik nu? Heb ik nu de eerste voorstelling gehad? Zit ik nu in de pauze van de tweede voorstelling? Dus het is wel intensief. Dus je moet op het top geconcentreerd blijven, sowieso. Ja. En mensen denken wel eens van, waarom spelen die maar 4 keer per week? Maar het is echt zo intensief dat ze ook die dagen dat ze niet spelen, hebben ze echt wel nodig om bij te komen. Omdat ze, daar hebben ze die concentratie constant nodig. En 1 foute instart of 1 foute inzet kan dus van alles betekenen. Want de instart van muziek bijvoorbeeld is gelinkt aan video en aan licht. Ja. Dus stel dat ik een keer zit te suffen, dan hebben er heel veel mensen last van. Ja, dat kan ik begrijpen. En ik dan ook. Gebeurt dat nog? Nee, natuurlijk niet. Nee, dat gebeurt niet. Nu hebben we de repetities. Ja. En wie is dat nou zo ingerold in die megaproducties? Ja, ik weet het zelf niet meer. Ik weet wel dat ik ooit een keer in het ver verleden heb gezworen voor mezelf dat ik nooit de musicalwereld in zou willen. Ja. En ik probeer ook te voorkomen dat dat fulltime gebeurt. Want ik vind musical hartstikke mooi en deze productie is echt te gek. Maar wat ze al net zien is het heel vaak achter elkaar herhalen. En dan zit ze in een patroon. Dat is eigenlijk bijna geen vrijheid. De kind niet gaan freewheelen. Nee. Alles is van seconde tot seconde. Ja. Steeds vast. En dat vind ik leuk. Dat heb ik ook wel soms nodig. Een beetje structuur. Maar ik zou dat niet een heel jaar lang alleen maar willen doen. Want dan raak ze wel een beetje zeg maar, in een soort routineklus. Ja, stond af een beetje. Ja, ik wil niet afstompen. Ja, precies. Dus dan moeten wij toch weer met de Madammenkoren met doen. En ooit een keer met z'n tweeën. Ja, dat moeten ze gewoon doen. Maar daar kennen we eens van. Dus, ja. We hebben de kleedkamer gedeeld. Dat is minder grote productie, maar ook wel een grote productie. Ja, en we hebben dingen aan elkaar verteld die wij nu niet gaan vertellen. Nee, je durft van op televisie. Nee. Maar weet je dat nog? Ik weet alles nog. Ik niet meer. Ja, ik schreef alles op dan nog. Dan kan ik dit nog een keer ja, zeker. Ja, Rob, heel veel toi. En vooral heel veel plezier. Ja. En met nu al 47.000 verkochte kaartjes. 47.000? Ja. En weten mensen dat ik mee doe? Dan zullen wel kaartjes terugkomen. Dus we moeten dat niet te veel verspreiden. Nee, dus je beleefd kerk aan de televisie met Rob Menne, muzikaal leider van het Geluk van Limburg. We wensen veel toi. En we zien dus hij live in de productie. Ja, bedankt. De best bij de première. Nee, dat kennen wij wel over. Hoe ben ik op vakantie? Maar ik kom wel. Goed zo. Rob Menne wordt dat. Mijn naam is Gabriel Jansen. Kerkrade betekent voor mij persoonlijk een hele gastvrije stad. Ik vind dat de gemeente erg begaan is met de ondernemers hier in de gemeente. Ik heb 28 jaar met postkantoren gewerkt. Die zijn, zoals jullie weten, allemaal gesloten. Dus ik moest op zoek naar iets anders. Ik ben toen in gesprek gegaan met een aantal winkelketens. En Primera is uiteindelijk, daar is de keuze op gevallen. Dat project is 15 jaar geleden hier gestart op het Carboonplein. Het leuke aan het verhaal is wel dat ik in 1983 bij postkantoor begonnen ben, hier 500 meter vandaan. Dus ik was best wel vertrouwd met de omgeving en ik had er een heel goed gevoel bij. Iedereen komt ook met zijn persoonlijke verhalen in je winkel. In die 15 jaar heb je best wel een band opgebouwd met je klanten en dat vind ik ook leuk aan het werk. Dus heel afwisselend en steeds weer nieuwe verhalen.
Van ons een richtige koeljank hij in de Rode Hal gebouwd voor de musical Het Geluk van Limburg. Zanuig adieu, dit wordt de 46e uitzending. Ik denk dat het een fruitje gemaakt had en misschien ook wel dat er, wanneer de keertje nog niet had, een beetje de kriebel in de boeg had en denk dat wel of je het nou redt, had er dit moest uur mitmaken hij. Vooral hij in een special, Jans gewijd aan de musical Het Geluk van Limburg, verzindigt terug in september bij de volgende uitzending. Maar hier nog eerder hij in de Rode Hal om samen met ons deze geweldige musical te beleven. En een schöne zomer wens ik u en dan zien we ons vast wel een keer.